Ik ben Pieter Koetstra, 53 jaar en dit is vogelopvang Sneek. Ik ben Linda Koetstra en ik ga samen met Pieter Koets een vogelopvang. Het was winter en de kou die ging je echt door merg en been. Ik keek eens door het raam en buiten zag ik heel alleen een vogeltje verzwakt en zoveel later. Ik ga eigenlijk altijd gewoon dat ik een zwak heb voor dieren die iets markeren. En ik vind het gewoon dat meestal mijn beperking die haar een recht op een goed leven. En dat vind ik eigenlijk mijn beestje zit. Het kon haast niet meer vliegen, dus ik nam het beestje mee. En binnen is het toch weer bijgekomen. Een paar maanden waarom is het begonnen met een vogel die we ophalen, haar met een laam vleugeltje. En ja, die doet het gewoon hartstikke goed bij ons in de kooi. Maar ja, van het een komt het oor. En inmiddels hebben we 12 gehandicapte vogeltjes. Die we gewoon een heel mooi leven Ja, hebben. en die ene, hè, dat is ook een gangmaker. Dat is de spreidpoortje. Ja, Zeg maar. dat is onze Bruce Lee. Dat is net Bruce Lee. Die staat met het poortje omhoog, weet je wel? Komt Bruce Lee ook. Ja, ik doe het niet, maar Ja. daar is hij heel goed in. Schoonhouden, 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 schoonhouden. En goed. Dus Ben vindt het altijd grappig, want Jochen van het zien keer dat ze komen, dan is die Pieter te stap. Stak hier, hier de stafzeur. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. Nou, we hadden extra avonturen met maken. Dus hij voor één vogeltje, dat was een goudvink, hij had 300 kilometer, iedereen doet dit. Ja. Snap ik. Want ondertussen hebben wij van 3 gezonde vogels voor. Ja. Maar ja, daar gaat het mij niet om. Dat verhaal is eigenlijk dat we een goudvink in, dat voetje is eigenlijk een beetje deze stand gingen. Maar ja, ik ben wel een menselijke denker, dus ik dacht van, oh jee, hij zit wel heel erg alleenig. En ik denk van ja, ik wil er eigenlijk toch wel heel graag een vrouwtje bij hebben, want ja, wij hadden het gezellig, dus ik wil ook graag dat de vogels het gezellig gaan. Wij hadden altijd gezellig. En toen had ik een oproep die op de Marktplaats en toen kreeg ik een berichtje weerom van een man uit Overijssel. En die zei, goh, ik ga hier een vrouwtje zitten, dat mansje is voortvallen. Maar dat vrouwtje had haar hele leven lang al een hangend vleugeltje. Je mij haar ophalen. Nou ja, dat wie natuurlijk voor u helemaal geweldig. Ja, dat is wel kicken, dat is echt En kicken. toen hadden wij het voeltje ophalen, maar dat wie dus in totaal 160 kilometer heren en 160 kilometer Ik wil het niet meer horen. En dat ging wel heel fier. Nou. Maar ja, dan haal je het vogeltje en daar ben je helemaal trots op. En je plaatst het vogeltje bij het mandje. En ze gaan echt na 4 minuten bij elkaar op het stakje. Snaveltjes gaan Dat is zo mooi. Dat ben 2 gehandicapt. Ja. Nee, wij hebben liefde voor de vogels en dat houden we jaren vol. Maar beloven dat je steeds